Welkom bij deze aflevering met vijf eenvoudige tips over Photoshop. En laten we gewoon beginnen. Tip nummer 1 gaat over iets wat ik eigenlijk behoorlijk irritant vind. Dat is als je heel ver inzoomt dat je een grid ziet over jouw zoom. Daar zit ik zelf eigenlijk gewoon niet op te wachten. En er is een bepaald omslagpunt waarop die weg is, maar zodra je inzoomt is hij zichtbaar. Nou, hij kan gewoon heel simpel af. Dat doe je hierboven bij weergave, tonen en dan pixelraster. En hij is weg. Tip nummer 2 laat je weten hoe je in één keer al je lagen kunt samenvatten tot een nieuwe laag. Dat kan met de sneltoets Ctrl, Shift, Alt en E. En dat is best een lange, maar als je dat doet, kijk even naar mijn lagen. Daar is gewoon een nieuwe laag met de complete inhoud van alles wat we al hadden. De derde tip geeft je wat meer controle over lagen zelf. Je kunt namelijk een laag vrij snel alleen laten zien. Als je de alt ingedrukt houdt en je gaat op het oogje voor de laag staan, dan zie je een klein handje. Klik je nu, dan zie je alleen die laag en alle andere lagen springen automatisch uit. Hou je de alt weer ingedrukt en klik je weer op het oogje, dan zijn alle lagen weer gewoon zichtbaar. Wanneer je nu een foto hebt met meerdere lagen, en ik vul deze laag hier bovenop gewoon even met een witte streep, dan kun je hier heel eenvoudig de dekking van veranderen. Druk gewoon op de V van het verplaatsgereedschap en als je nu een van de getallen intoetst, 1 tot en met 0, kun je de dekking veranderen. Druk ik bijvoorbeeld de 5 in, dan zie je dat mijn dekking verandert van 100 naar 50. En druk ik de 8 in, dan verandert die naar 80. En bij de 2 is het natuurlijk 20. Wil ik dan bijvoorbeeld 55, druk ik gewoon twee keer op de 5. Of 75 is 75. En terug naar 100, dat is gewoon heel simpel de 0. Nou ja, je snapt wel hoe het werkt. En tot slot tip nummer 5. Een hele makkelijke tip om een kleur van bijvoorbeeld een auto te veranderen. Het werkt als het uh, het liefst een, een soort metalen glimmend object is. Je maakt gewoon heel simpel een nieuwe laag en je gaat gewoon lekker verven met, in dit geval groen. En natuurlijk doe je dat zelf veel nauwkeuriger dan wat ik dat doe. Maar als je nu de dekking van de laag op kleur zet, dan zie je dat mijn auto gewoon opeens een gif groene kleur krijgt. Dus zou je nog een aanpassingslaag daarop kunnen zetten met kleurtoonverzadiging. En als je de Alt ingedrukt houdt tussen de lagen staat en je klikt. Dan koppel je hem daaraan. En wanneer je hem nou vult met kleur, kun je hem eigenlijk iedere kleur maken wat je wil. En gewoon in een hand zelfs goud. Dit waren vijf hele makkelijke tips. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Doei doei! Normaal gesproken heb je een rondje wat aangeeft hoe groot jouw brush is. En met de bracket keys kun je de grootte bepalen. De ene om hem kleiner te maken en de andere om hem groter te maken. Maar wist je ook dat je gewoon naar de precieze cursor kunt gaan met gewoon de caps lock?